tijden. Mooi aan nou. Vind je dat mooi aan die tijd? Ja, eerste tijd is mooi aan nou. Want? Zijn jij uitgeslopen? Kunnen we, ja, dat zou ik zeggen.
Voor de punten of veel plezier? Nou, voor het plezier. Veel plezier. We hebben altijd voor de punten gegaan, maar nu gaan we voor het plezier. Dus de punten die mogen er iemand anders? Ja, die mag naar anders. Hebben zand gehad. En nu gaan we weg voor het plezier. Okay. Hebben we de eerste prijs al binnen? Mas Bobo. En geen boetes. Is er toch met jou in de hand? Ja, ik blijf gewoon zeiken over die optocht. Ja, jij ook al? Ja, ik blijf gewoon over zeiken. Dat zie je maar. Ja, het is bijna uitgezeken, maar ja, Martijn de Vriend heeft denk ik een hele kleine plaats, want die doet het al helemaal niet met zijn zeiken. Waar zeikt u dan over? Ja, over alles, al die regeltjes en het wordt steeds moeilijker en we kunnen niet meer met Lauwe meedoen en het is allemaal zo zielig. Je wordt er een beetje moe van. Ja, ik word er zeker van. Zo zeg ik, zeik maar lekker door dan. We zeiken even door. Zijn jullie nou eigenlijk in vlier of vlam? Dat weet ik wel, Jos. Nee, maar ik wil dat jij dat nou eens even uitlegt. Ja, kunnen jij dan niet zien hoe gezellig dat wij zijn en hoe verliefd dat wij zijn op elkaar? Daar ligt het gewoon aan. Daar ligt het aan, Jos. Nou, hou we zo. Ik wil de gemeente bedanken dat je de jeugd zo geweldig naar de kloot helpen. Als ze zo doorgaan, er valt jou nergens geen opdracht meer. Want dan stopt de jeugd er gewoon mee. Ja. Ik heb gisteravond en half heb ik toch veel meegemaakt. Het gaat helemaal nergens meer over. Laat de jeugd eens gewoon feest vieren. Okay. Dit was de optocht in Dreumel, dames en heren. Ik hoop dat u ervan genoten heeft. Tot volgend jaar.